Ja, ek loop nou. Dra nou die pale uit. Daar klaar paar pale voor uitgedra. Hulle lê voor. En nou had ek maar een ander pale maar nou wegdra tot daar by die mikpunt waar ek weet, nee, ek moet net drom gaan daar. Dat ek goed uit die bos kan stoot. Daar van die pult af, daar wat ek eindelijk vanavond afkom. Dat ek op een mijnrood kan kom. Maar soos nou sal ek my eerste man moet dra uit die bos uit. Hoop die wind speel nou ook kwaai rol op die video nie. Ja. Daar lê die ander pale, as julle kan sien. Sien julle daar lê hulle. Prachtig lekker dier, né? Oh, hij bouwt dat staf. Goeies, een lichte rasievat. Hij rijdt die gatto's alweer. Ja, ik weet. Maar man zeker als je als een man loopt. Hij kan je weer niet zo stil bij de rijdt. Ons is maar nou hier op pad. Om een goed weg te nemen. Dat op een plan daar wat ik kan weten is nader van mij om in het droom met huis toe te stoot. Want ik zei joh, weet ik een ketting zagen nou in een donkie. Hij was het vast. Zo. In een respons kan maar die komen. Ons wij. Ons mannen zijn in het stadium van mannen bevoorrecht. Zo waar. Ja, het is nou de uitpunt. Hier was eindelijk eens bos en ik al erg krijg. Nou al 3 minuten zo'n loop wat ik nog gelopen is. Video praat van 4 minuten nou. Ik ga maar het maar eerst hier neerzetten. Op een kolletjie. En ik weet het maar nog kan krijgen, maar ik moet nog klomp goed en nog dra. Die firelighten takken. En hij fire takelbolen. Zo gaan we die neerzetten. Waar is een zak voor mij? Die zakken zet ik me uit in. Dit is een groot zakken. Oh, maak ik vol uit. Après ik 50 aan. Deze 8 kilo. En hij 5 kilo's maak ik met daar aan zakken. Zo. Hierna gewoon een stierning. Dan kan maar die komen. Hier is boxjes ook voor mij.
Weet jy waarvoor lê hulle seker by my? Die firelighter boksie, hulle maak die voor takkies. Daai steek jy net so aan. Dan kan dit maar brand vir firelighters. Sien julle op die volgende video.